Hey Henry. Hallo. Hallo. Nou helemaal dan zeg. Nou, Is het nou ik ben of ik zie? De vreugde me van de arena, maar is het nou ik ben of ik zie? Want ik hoor Oeal die zingt van ik zie, maar bij ons is het ik ben. Nou, dat klopt. Ik heb mijn vader gevraagd, de gemoede enter. En hij zegt, hier in Riesen zingt ze ik zie. En bij ons in enter was het vroeger ook ik zie. En dat klopt ook, als je naar Trio Majafra luistert, wereldberoemd in enter. Ik zie geboren in enter. Ik zie geboren in Etter. Maar als je naar Nesuo luistert, die zingt ik ben entenaar. Ik ben ambtenaar. Wat is het nou? Misschien is het wel een verschil tussen Rooms en protestant, we zal het zeggen. Feit is dat er verschuilen is en in Riesen wordt het ook steeds vaker ik ben. En onder invloed van normaal zijn er steeds meer lui dit ik ben gaat zingen. Onze Handy Joe en de Boogie Kills, die kunnen Riesen, maar dan zing ik ben. En ik ben nu weer alleen. En ik heb zelfs een keer in een column in Dalsen voorbij zien komen, hoe het feitelijk ook ik ben zal moeten wij. Mijn vader meen dat ik ben meer richting de grenzen worden zeg. En dat klopt ook wel. Maar als je die grenzen houden gaat, dan kom je in Westfalen in het Münsterland. En daar is het juist weer ik zie. Als ik zou vertellen wie ik ben. Ja. Ja, wat ik ben eigenlijk een Westfalen. Ik ben een Münstersken. Nu komen we aan een heel ouderwets probleem. Want feitelijk gebruiken we in alle West-Germaanse spraken veel grondvormen om het wij uit te drukken. Ten eerste, Old-Saxisch was het zien en daar komt me ik zie vandaan. En ook het Nederlandse wij zijn. Maar in Nederlands zeggen ze ik ben en wij zijn. Terwijl dat het in Riesen is ik zie en wie ziet. Dan zou je kunnen zeggen van dat is consistenter. Maar nou zitten we hier West-Nederlandse dialecten van het Hollands, dus niet standaard Nederlands, hoe het weer waar consistent is. Ik ben, we bennen. We binnen op de wereld om elkaar, om elkaar, om elkaar, om elkaar te helpen, niet waar? Nog gauw in de verleden tijd. Maar daar kunnen we het grondwoord wijzen vandaag. Het is ik zie, maar ik was er. Of ik waren. Van beroep was ik leraar. Dat komt dus van het Oud-Saxische wijzen. En eigenlijk kun je het woord wijzen niet in de tegenwoordige tijd gebruiken. Dus je kunt niet zeggen, ik wijzen. Je kunt het wel als commando zeggen. Wijs zo groot. Wijs is niet zo verveeld. Wijd wiezer. En in de voltooide tijd. Ik heb wes. En het gekke is dat het met het derde grondwoord ben je niet kan. Ik ben, je bent. Maar je kunt niet zeggen, gisteren ben ik. Dat klopt niet. Maar wat we in de voltooide tijd in het Engels. We have been. En dan heb je nog die gekke derde vorm. He is, maar het is niet he been. He is niet echt een infinitief van, een grondvorm. Er is alleen dat ene woordje is. En er zit in heel veel Europese spraken in. En dat ligt verwant met het Latijnse essere. Dan kun je bij ons woord essentie ook vandaan. Dus het is maar net hoe het toe het mond valt. ik zie. Ja, nou, maar je kan Grote nog eens- pas. Ja, heel groot. Ja. En wat is bij jou? Ja. Is het ik zie of ik ben? Of hoe zeg je dat? In een tool. In uw tol? Wat zeg je? Is het ik ben of ik zie? Ik ben? Ik ben.